Jimmy a hasif. Cleven. Geherka. Ah. Chirch. Als je klei visie en shop voor Sean. Oh, picker washen. Wel. Kran je ook moeten nog eens in de vouw voor Sean plenen. Dat was in race joy nou ik hole plenen, dat was in korhulletjes aan de boxes in de shitse show. Ik spees het daar show at wow. Ze misje show, als je nou kan kitchens kan dining room, zo met je sauce, je kan water, met je voor je 3 jaar. Zat de goede soorten groep haast, wat je kon groep en shit. Ze dining room, artificial, en draaste. Ach, wie moet je fijn groep gaan heen? Of wat pleenischen. Wat pleenischen, hoorse been, je kan sauce, je kan jegele groep, erg koud. Agus, natuurlijk, wie komt je gehad, wie zegt, treine kaartjes, met kakkoordais. Nu was je in de gas met kaski, kortig naar beneden. Agus, huis is hier je kennig kreun. Kennig kreun, dus wie het huis down. Wie moet je fijn kreun, kom je hoog. We gaan pikken naar schroeven. Ja. Pikken naar schroeven naar kreun, we moeten hier fijn en ze gaan. Agus, wat pleit je als je naar nurst. Agus, voor zo'n pleit aan de show, zijn is in artificial. Crew, en er ligt alles mooi, maar naar zien. En geen toe tressen, kortje. Geen toe tressen, ik was geen artificial actual collega's, artificial tree, tje. En misschien zien voor het huis, en dan was je de prijs een goed gehietje van groep. Als je nou ik. Ik ging aan ik ook, zei Jezus hoor, nog huisje. Paus kun je wie nooit in de week meer in huisje. En gedraast het. Jezus hoor, nog je naar scher. Ach, kun je, ik ging gachig, kun je bij ijsbenakken. Ijsben, ik zei, ja, een ijsben. Als je dat je woord en draaste. Fast churrum, de gas had churrum kun je ook kussen als een die freezer had, wat je zegt en de gas. Wo je misschien ook iets aan de huis, agus, maar dat de vrouwens letje. We doen one. Als we pressen nou gaan horen gaan nou ja, kun je grandchildren van groep. Speelt je gaat noord en is in een Phoenix en nice en uit. Dat je dat de schelen, ben bouwt tot aan mijn goors, speelt ook alleen. Dat je met mijn goors, de zijn ze lijkt zien, because de vaas had ski, kun je als aan de go naar Phoenix. Tjin marine, tjin gachis, donjesjes, en gieden, en ik ga geen jay. Waarvoor wat daar alleen de collega was een toeg en houden. Kom on, schoolhouse shit. What do you call that place here? Korea. Yeah? Seoul, Korea. Oh, Korea, that's right. He's over there for about 2.5 years, I think. Oh, Bewa. Maar hou zit van tafel in de college. Ga me kerst, gewoon, zo college. Dus, en ik het, maar zinje en de show. Dus, oh, pieutje werken. Ach, kun ik maar een neusje. Wat terugbouwen ga je, jullie Chinakam, China, ga je weg West Corey Mountie van Inverness. Gaat er voetbal. Als er had ik het gachi, waar ik eens jongens met een Mountie was zo. Toen je woog, toen je boord, toen je waard, als wanneer ik me koppels een hospital hou zo. Claire en nurse. Zo die was uit de wennik ik Mountie. Het wat kan wel, gaat naar hongen. En ga je nou ik. En ik Jezus, dat kan die Marines wat naar zijn hier zijn te room. Agus hier zijn ik caravan stuk. Er was ook een schreeuw nurse kunnen wennik Mountie wel niet er uit een koven. Krijg elkaar was zo stuk aan de yards. Versausjes. Mountie, zei. God, kijk, dat zijn daar is. En ze is. Want ik wat kunnen er een goed zien het is de gewi. Rap aan daughters. Gamisjes en daughters. Mr. Fraser, what is your name? I said, yes. I'm told you stay. Agus
Hatalakam en je meg. Hij is wel rustig knakken ter de hoogte, hoe Shadomus. Wasn't eerlijk. Hij is wel rustig knakken ter de hoogte. Hatalakam eerging. Bewel? Zien. Wat zeggen we terug? Kan je hostinons hatalakam en je meg? Ach, zoekt ik het er. Hij zoekt ik het er. En ik kijk naar zijn bier, krongareke. Waar doet hij? Ach, in civilian clothes. Well, dus moet je de mijne herst gemengel. Kan je heen gaan? Hij moet toch ook een vries en kan je. Noord het pad, ik ook down. Een big bier dat ik het stuur. Goed, ik kan vries zijn hoor, oh mijn god. En ik doe voor de bier in de knoopers doen. En ik heb zo'n shitjes, ga me stoos in de woord, zet ik me nog eens. Kan je voor, ik moet je zien me gaan, wanneer. Klop, schier. Als ik mijn huis ga, en ik heb steeds 40 ounce, weet je. Als 24 te vier. Zo goed als je naar de woord. 40 shit te be actors. Hoe je dat moet. En hem te bier, als je in haar schoonste. Dan moest je ook al bier. Als je net een joggen weg in de was je net kieden ook. Ik een day. Oh, wat je ook ja, je ziet het zo. Wat je is gauw, en ik kom eens te bier. Waar gewoon is in de handen. Oh, waar moet je kwart, na 40 ounce, om het oude te was de bier, ik is, had mij ook gewoon te zien. Dat is gauw, homemade koetje. Wat waar thuis en je kon zien over ze weten. Waar gewoon gewoon, dat soort je kan gaan daar als schelen. Toen je woord gewoon, daar woord vaak. Kun je denken wie zijn naam keer? I can't think. Ach, ga ik aan Inverness. Bij mij Shiomein goed je zeggen en ik ga Shiomein gaan we stikken aan liquor store. Jullie dachten Romans. Kom was there geheet for liquor store one. Willie, have you got any more of that good stuff? No, I'm sorry. No, so make a little more of that. I love that. I love that stuff. Okay, I will. Oh, well. Okay, ja, bij Roddy Cornish, maar ik hem heen. Agus vaart moest het mooi. En ik meld die steeds goed is Roddy is mooi. Maar Roddy deed je gaan 3 krop bier, dat ik hem zei, oh, the homemade beer. Well, I'm just go right over to get a drink it out.